Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien Joerdwerf vanuit het café. En onder de tafel in je gast. Hij is directeur, mededirecteur van BME Bookings. Hij is drumbandinstructeur, zanger, producer, onderdeel ook van de Zware Jongens. Daar zag ik nog wel even terug in. Ik had toen Fakko Dam. Maat van Arie Kupers, die wij ook in een ien op een parteer al ondervreden haar over het leven. En dan wil ik het maar Fakko huurde. Maar hoe mooi dat is de best. Welkom Fakko. Ja, dankjewel. Dat klinkt heel wat. Hey, ik weet niet of ik het volhoud om het Fries te praten. Hoor, want ik ben echt... als ik even nadenken moet, dan doe ik het in sneekers. Maar ik hoop dat... Graag in die eigen taal. Nou, doen we dat. En ik zeg, zolang het net in het Swahili is, dan heb ik een praktisch probleem. Dat versteer ik namelijk net. Nee, maar dat ken ik juist wel. Ja, hè? Ja, nee, liever dat we net aan. Nee, pruttel je vooral zoals het zelf worst, want daar gaat het om. Ja. Want ik even even nog hoe het leven. Maar hoe is het eigenlijk bij jou? Nou, wel goed. Ja, gezondheid. Ja, als iemand mij vraagt van hoe gaat het met je, nou, dan zeg ik goed. Maar ja, ik heb 3 hernia's gehad en ik heb een longembolie en ik heb van alles. Ik heb last van mijn arm. Maar ja, dat is nu voorbij. Daar praten we niet meer over. Maar het gaat goed, ja. Is dat de prijs die ze betellen als je op een gegeven moment de 60 in doekst? Nee, maar die hernia's is zo dat hier in de 81 ging dat al. De eerste hernia. Ik ben 3 keer geopereerd geworden. En ik heb nu een 4e hernia en dat wordt nou onder druk door pijnbestrijding. En dat gaat knap, ja. In hoeverre bepaalt die Nou ja, dat is... die leven eigenlijk? Ja, nou, dat zou ik je precies vertellen. Eigenlijk net volle. Alleen, nou ja, ik zat vroeger bij de Blauwste Dakkapel. Blauwste Dakkapel bestaat al 10 jaar niet meer. En nou ja, ik werd een slagwerker. Ik ben eerst als trommelaar begonnen bij de Harmonie. En dat was in 1967. Toen ben ik bij Advendo terechtgekomen in Sneek. Toen heb ik lesgegeven bij Advendo. Op een gegeven moment kwam ik bij de Blauwste Dakkapel, ook slagwerker. En ja, toen waren we met carnaval in van mij 1985, waren we in Den Bosch, in Oeteldonk. En ik had een last van mijn rug, jongen. En ik liep steeds skever. En toen moesten we de Dakkapel nummers spelen van bepaalde gedeeltes uit jaren 60, 70 tot 75. Allemaal hits uit blokjes. En dan had ik wat botjes erbij en dan hield ik een botje vast. En dan lieten wij zien van, nou, dit nummer komt uit 73. Dit komt, nou. Weer een bekend tafereel. Hè? Ja. Zo herinner ik mij zelfs de Blauwste Dakkapel nog op televisie. Nee, ja, maar dat komt. Daar heb ik ook in. Hè. Dus ik speelde toen slagwerk. En hetzelfde weekend kreeg ik heel veel last van mijn rug. En we komen thuis met de Dakkapel. En ik kon niet meer lopen. Ik kon die trommels niet meer houden. En naar huis toe dragen. Dat was verschrikkelijk. En toen bleek dat ik een hernia had. En toen ben ik ook geopereerd. En ik mocht iets zwaar met tillen. Dus ik zei tegen de jongens van de Dakkapel, nou, ik hou er met op, het slagwerk. En dat zei Nico Silvius, dat is een beetje de leider, die zei van, daar moest ik gewoon bij blijven, dan doen ze wat met botjes. Nou, en toen was het dan kerst van de Dakkapel, die botjes. Toen is dat met die botjes komen. En dat was een gigantisch succes, want in die periode op een gegeven moment 10 dat werd overdekt. En de eerste keer daarbij kwam met de Dakkapel daar, nou, dat ontplofte ze wat. Zo gek dat de meesten weer. Nou, dan kwamen we binnen met de Triomfmars. En dan met langzame nummers, dan moest iedereen zakken. En met er kwam een snel gedeelte, dan moest iedereen springen. En in die beginperiode waren er reclames. Die volledige pauzes, die werden volledig uitzonden op televisie. Dus wij kregen een bekendheid. Dat is abnormaal, jongen. We zijn in Canada geweest. We zijn op 5 keer op Sint Maarten geweest. In Japan ben overal geweest met die Dakkapel. Maar dat is dus
hetgene waar ik last van heb wat betreft een hernia. Dus ik kon niet meer zwaar tillen. Ik kon niet meer met een trommelsjouw. Of dat werd me adviseerd om dat niet meer te doen. Maar de sleutel naar het succes misschien wel. Ja, misschien wel. Die wel onderdeel van het beeld. Ja, zeker, ja. Dus de kattenbraag van televisie dan op zaterdag en dan het reetrieden. Ja, En dan kwam de Blauwste Dakkapel. Nou, dan wien we sowieso een grutskop. Dat is weer Ja, Fries. ja. Met je Frieske. een Friese pompenblad. Ja, Ja. wat hing je die ik van het begin hoor? Nee, in het begin net. Maar Groeit dat? ik zit er net vanaf het begin bij. Ik zat erbij vanaf 78. Maar ik kan me het begin wel herinneren. Met dat Venlo moesten wij in die tijd van Adje Keulen-Deelstra... en toen het nog niet overdekt was, het Tialf... werden wij als korps werden wij inhuurd om daar de pauzes op te vrolijken. Maar ja, wij hadden alleen maar marsen en wat statige muziek. Ja, wel eens een populair deuntje, maar op een gegeven moment waren er een paar jongens, een stuk of 5... En dat was de beweging van de FNP, de Friese Nationale Partij. En die waren inhuurd, of tenminste inhuurd niet. Die waren daar om Adje Keulen-Deelstra. Want officieel, als de kampioenen, die werd huldigd met het volkslied Wilhelmus. Maar die gingen dan vlak voordat wij het Wilhelmus speelden, zetten zij het Fries volkslied in. Dus niemand had het Wilhelmus gehoord. Nou, dus ja, erop. Wij ook wat populaire deuntjes instuderen en ook het Fries volkslied. En nou ja, die dakkapel, toen heette het nog geen dakkapel. Jongens, die waren er weer. En nou, de thermometer, ja, het Fries volkslied en de instrumenten aan. Maar zij begonnen al. Dus iedereen, het hele stadion had Fries volkslied al zongen. En dan kwamen wij er nog een keer achteraan. Maar ja, dat... Oh ja, maar ik heb verzoek Fries volkslied van de dakkapel, ja. Ja. Dat kan je misschien straks wel even draaien. Dat is wel leuk. Ja, goed, nou net, maar... Ik ga hem kleren staan. Oh, Die waren ik even... maar een ontzettende bepaalde periode van die muziekbeleving was dat hele dakkapel verhaal of net? ja zeker. Ja, zeker. Ja, nou, dat weer een machtige tiert. Alle jongens, we hebben ook om 1 keer per jaar komen nog een keer bij elkaar. En dan hebben we het er even over. Nou, we hebben fantastische dingen beleefd. Nou ja, wat ik zei, heel vaak in het buitenland. Op een gegeven moment kregen wij een aanvraag voor het familiefeestje van Maxima en Willem-Alexander. Dat was dan een week voor de bruiloft. Hadden ze nog een soort kennissen en vrienden uitgenodigd. En een beetje een intiem feestje. En dat hielden ze in de ontvangsthal van Madurodam. En waarom in Madurodam? Dan kon Maxima aan haar vrienden, buitenlandse vrienden, heel Nederland laten zien. No? Konden ze, dus ja, we werden daarvoor gevraagd. En dat werd eerst aanwimpeld. Want iedereen die zei, dat zou wel weer eens een garderobe-showtje wezen. Want dat hebben we wel vaak gedaan. Ook bij het afscheid van verschillende politici. Nou, er werd de dakkapel ingehuurd in Den Haag. En dan hoorden we alleen maar bij de garderobe te spelen. En de mensen die kwamen naar binnen. En knap stukje muziek, leuk. En dat werd weer voorbij. Ja. En we hebben 2 of 3 keer afscheid. En toen op een gegeven moment toen belde de hofmaarschalk en die zei van nee, prins Willem die wil eigenlijk wel dat jullie spelen. Nou ja, dan nemen we het toch maar aan. Nou, dikke prijs vragen. Want moest een bus gehuurd worden. Nou, werden alle paspoorten die werden gecontroleerd natuurlijk. Nou, wij naar Madurodam. Nou, moesten we eerst repeteren. Werd even laten zien van waar we langs moesten lopen en wat we moesten doen. We mochten een kwartiertje spelen. Nou ja, ik dacht het zou wel allemaal artiesten wezen nou. En dus we lopen erheen en er waren de fotografen, maar die mochten daar niet dichtbij. Die stonden daar een 100 meter verderop. Die mochten niet dichtbij, want dat was een privéfeestje. Dus we doen de hand wat omhoog en allemaal foto's werden gemaakt. Nou, toen werden we rondleiden. Nou, dan moeten jullie daarheen, dan moeten jullie dit doen, dan moet dat doen. En Nico, Nico Silvius, die had een heel internationaal programma samengesteld. Dan doen we een Argentijns nummer en dan doen we een Italiaans nummer. En dat had hij helemaal in de kop. Nou, dus wij naar de kleedkamer, of tenminste naar de ruimte om te wachten tot de gasten er waren. Nou, broodjes en alles, dat was allemaal dik voor elkaar. Maar het bleek dat wij de enige artiesten waren daar. Plus de hoofdact en nog een haringkraam of zo, die stond daar. En wij komen op. Eerst met die triomfmars, daar komen we altijd met op.
Nou, en we gaan er staan en het was gelijk een dik feest. Het was ongelooflijk. We wist het niet geloven. De hele tent die zat op haar hasses. En ik met die bordjes. En op een gegeven moment, Willem-Alexander stond naast me. Ik zei, doe die bordjes maar even. Dus Willem-Alexander op die stoel. En die met zakken en springen. En dan vroeg hij mij van, wat moet ik nou doen? Ja, en nou weer zakken. Nou ja, weer zakken. En nu van links naar rechts. Ja, doe ik het wel goed? Ja, ik zei, je doet het prima. Nou, en ik van me hebben al een half uur of 3 kwartier gespeeld. Het was zo'n feest. Daar gaan we al. En Pieter van Vollenhoven, die had een traan in de ogen. Die zei, die lachte hem dood. Vond het prachtig. Nou, en toen na afloop, toen zouden wij eruit gaan met Nederland. Nee, wij houden van Oranje. Nou, dan maakte ze een hele ereboog en dan liepen wij er onder de deur. En ik zou Maxima nog even een hand geven. Nou, ik zei, heel Nederland staat achter jullie. Of tenminste, ik gaf ze ook een hand. En ik moest een tuut geven. Dat kon ook wel. Maar ik had een kiel aan. Die Friese kiel. Die had al een paar maanden in de kofferlijn. Dus die stond nog wat. Dus ik durfde niet een tuut te geven. Dus dat heb ik ook niet deed. Nee. En ik zei, heel Nederland staat achter jullie. Wat een heel leuk feest volgende week. En dus ik Willem-Alexander ook nog even een hand geven. En Alex, die meneer wil je even een hand geven. Ik zei, het wordt een dik feest hoor, volgende week. En je hebt het goed gedaan. En als weer wat is en ik kan niet, dan weet ik een goede invallen. Ja, dan bel je maar. Nou, toen liepen wij eruit. En toen pakte een vrouw, die pakte me bij de arm. Wat een knap stuk muziek. Wat een geweldig. Wat heb ik genoten. En dat was Beatrix. Nou. Ja, nee, dat was machtig. Ik kan wel bijschreeuwen, hoor. Dat is, Ja, nee, dat was een dik feest. Ja, mooi. Heb je dat ook met de zware jongens voor kon kriegen? Nee. Dat is wat minder elitair, hè? Dat is, ja, maar dat ken wel. Dat zul je wel kennen. Dat zul je wel passen, ja. Dat zou nog net gebeuren bij welke familie? Nee, maar daar hebben we ook leuke dingen met gemaakt. Nou, we hebben ook een gouden plaat gekregen voor de Jodeljump. Nou, dat is meer dan 8,6 miljoen streams. Nou, dat zit nou tegen de 10 miljoen aan, geloof ik. Is dat iets officieels trouwens? Ja, vroeger had ze een gouden plaat. Ja, maar dan moest de plaat van verkepen. Ja, maar ja... Dat gebeurt niet meer. Nee, en dit is wel uit de cd-tiet. Maar ja, veel cd's binnen niet van verkocht. Dus dan gaan ze uit van het aantal streams. En we hadden hem al eerder kunnen krijgen, maar toen werd het aantal streams weer verhoogd. Dus we zaten elke keer krek naast. Je hebt maar de grote hit natuurlijk. De Kneu. Is inmiddels ook een behoorlijke hit. Knijter van een hit. De Kneu, ja. Maar Jodeljump is wel de grootste. Ja, dat is de grootste. Nou ja, en Stil aan de overkant, dat was ook echt een topper. Nou, het is stil aan de overkant. Nou, dat zingen ze in de stadions nog steeds. Nou, en dan de krattenwals, de lege krattenwals. Nou, dat is... Het bier is op. Ja, nee, kerst dat niet als lege krattenwals? Ja, maar je hebt gewoon lege kratten, of net? Nee, de herste een leeg kratje. Ja. En dan is mijn kratje is leeg. Dan moest ik met die kraten schudden. Nou, en dat is een jaar of... Ik weet niet, heel lang geleden hebben we dat een keer op cd zetten. En dat had nooit de dingen. En nou een jaar of 5 terug ineens werd dat oppikt door een aantal campinggasten die bij de Nijmeegse Vierdaagse waren. En die hadden het plaatsje opstaan en die stonden langs de kant. Een stuk of 10 lui, die stonden met die kratjes dat te doen. Nou, en toen nog een aantal truckers, die deden dat ook. En op een gegeven moment kwamen allemaal van die TikTok-filmpjes. Nou, en van die YouTube-filmpjes, dat iedereen dat deed. Nou, fantastisch. Dus toen hebben we het opnieuw uitgebracht. En we hebben er een videoclipje bij gemaakt. En het is nou, als wij een optreden doen met de zware jongens, het is nou een van de succesvolle nummers op de Joen. Nou, die hebben we 12 famkes uit het publiek. En die moeten dan, die steren dan met dat kratje. Nou, allemaal foto's en filmpjes maken. En dan komt het snelle gedeelte. Nou, dan gaat het dak erop. Dat is machtig. Dan heeft het zware jongens bij Jim Twaan, Arikus en Do. Ik ben nog steeds een soort van squalreisjes. Hast dat idee? Ja, nou ja, wij hebben geen afut. Ja, dat zei ik straks, squalreisje. Want dan vroeg ze straks van, nou ja, ik heb dus nou AOW. Arie krijgt volgend jaar AOW. Kijk, het boeken, dat hebben we op een gegeven moment wel eens wat had. Boeken van artiesten, dat doen we dan nog. Dat doen we nog steeds, ja. Maar dat is eigenlijk het werkgedeelte. Het werkgedeelte. En de grootste artiest die wij nog steeds doen, dat is Django Wagner. Nou ja, die kent iedereen wel.
Nou, en dan hebben we nog een aantal artiesten. Rob Ronalds, Feest-DJ Maarten, Dirk Meeldijk. Nou, we hebben een hele rij artiesten hebben. Nee, dat doen we nog steeds. En, maar het optreden, dat is gewoon een squallenreisje. Daar hebben we ik wil een ophellen. Nou, ze komen er niet van maken. Er is een chauffeur, een glutsman, nou, Arie en ik. Nou, dan gaan we naar het optreden daar. En dan hebben we het optreden die en dan, nou ja, dan zitten we aan de whisky cola of het bier en dan, nou ja. Daar, Maar dat ben natuurlijk de beroemde, beruchte jaloeren optredens, denk ik ja, dan. Hè? ja. Ja. Hoe je dat ooit op een jaloeren kan, vreeg ik me wel eens af. Want het is zo standaard in de Nederlandstalige wereld, zeg maar. Ja, nou niet alleen Nederlandstalig. Het is met de Engelstalige artiesten niet dat ik wel zei. Vroeger met personeelsfeesten, daarnaast ook alle artiesten. Dan kwamen, nou ja, die Nederlandstalige, nou ja, het Arie had het volle die zat in de Seerzagband. En dan kwamen Litouwers, die kwamen daar en dan kreeg je bladmuziek. En dan moesten Litouwers begeleiden of Arke Greunlo. Het magische jaloeren, hè? Dat is Ja, maar dan willen ze elke keer wat door. Ze willen net de hele tijd hetzelfde. Nee. Het gekke is weer, ja, ik weet niet wat het echt gek is, ja, maar als ik gewoon naar een concert ga, ik ben in een Ziggo Dome, dan is het oorloeren 2 uur standaard. Hè? Ja, maar dat is met een band. Ja, nou, dat en is, die word je dan wel weer. En er zijn vaak ook bands die wel aardig bekend zijn natuurlijk. Vaak die jaloere artiesten, die dacht ik, noem eens van Oren. Nou, die proberen gewoon een jaloere feest te maken. Ja, dat is het natuurlijk. Hè? Ja. Dakmateriaal. We hebben met de zware jongens. Ik ga nu terug bij, en dat vind ik wel mooi, een duet van ene Fokko Dam together met Patrick. Amigos para siempre. Oftewel, Do en die Zoon. Ja. Jij begrijpt precies wat ik bedoel. Je weet meteen wat ik heel diep van binnen voel. Ik ken jou dan ook al heel Patrick en Fokko Dam, Amigos para siempre. En hier van deze heren, ga ik gewoon aan tafel. Fokko, together met zijn zoon. Hoe je dat? Om bij die zoon. Nou, dat is een meidje, maar dat is wel bijzonder. Het is op verzoek van mijzelf. Want Patrick is gewoon een topzanger. En als je het op een heupen hebt, dan kan hij de hele zaal hypnotiseren. En dan is het een dik feest. Alleen ja, het nadeel is, er is 10 potten bier in voordat hij dat doet. En voordat hij dat voor elkaar krijgt. En hij is heel onzeker dan. En ik zei, Patrick, ik wil een keer een liedje met jou opnemen. Amigos para siempre. Nou, wat is dat dan, papa? Nou, ik zei, ik heb dat liedje een keer gehoord van Django Wachter. Met nog iemand. Ik kende dat liedje niet en dat deed me gelijk wat. Ik zei, dit is een leuk nummer. Ik zei, wil een keer met jou opnemen? Ja. Nou ja, nee, maar dan ken ik niet. Nou, heel onzeker en niet durven, niet willen. Nou, op een gegeven moment ben we in de studio. En dan is het wel goed genoeg. Dan is hij heel onzeker. Maar, nou ja, dan hoort het wel. De betere zanger van die twee, dat is Patrick. Ja, daar ben ik niks bij. Maar ja. Vind je dat heel jammer als hij, maar ook als man uit de business? Ik bedoel, ik vind het best bij Arie ook altijd waren jonge talenten te scouten. En het is een business, om het even plat te zeggen. Nou, ik vind het wel jammer, want hij kan een leuk zakcentje bij verdienen dan. Als het, nou ja, een mooi jongen. Ja, zeker, een mooi jongen, ja. Maar goed, elke keer zien je pilsjes erin, dat is ik... Nee, als dat 3 optredens is met 30 pilsjes, dan op een Dan wil je net heel hard nee, we hebben nog een nummer met hem opgenomen voor de WK. De glimlach van een kind, kerst wel. Nou, het Arie een tekst maakt van de glimlach als je wint. Nou, dat is een heel leuk nummer. En dat zingt hij ook fantastisch. Maar geen jaloere optredens voor de zoon, begreep ik. Nee, hij gaat wel eens met. En dan is die chauffeur die ons. En dan is Jannes er dan ook bijvoorbeeld. En die heeft een gesprek met Jannes. En dan zegt Jannes van, je moet goed om je vader denken. Hoor, je moet goed, het is goed, een goede zaak dat je voor hem rijdt. Nou, dat vindt hij prachtig, nou. Dat was Trijband en de oren ben wel in de muziek verloren kan? Nou, Josephine heb ik daar nog. Die het trompet spelen bij Advendo. En die had ook een tijdje bij ons werken op kantoor. En die doet nou wat hoors. En dan heb ik Jeroen, dat is de jongste. Die valt af en toe in bij ons op kantoor. Die studeert nog. Die studeert hier op NHL.
commerciële economie volgens mij. En die valt bij ons in. En die heeft soms ook wel wat leuke ideetjes voor liedjes. En onder de naam Losse Flodders hebben we een aantal nummers met hem opgenomen. En die zijn vrij succesvol. En dan krijgen wij ook aanvraag voor hem als artiest. Of voor de Losse Flodders als artiest. Maar er is nog geen act. Want die maat van hem, die zit bij Advendo, die had nooit tiert. Dus we zijn al bezig om een nieuwe maat voor hem te zoeken. Ja. En dan ken je zo los met de carnaval. Ja, een beetje après-ski carnaval achter. Ja, ik weet het titels net zo. Maar van bekende langzame nummers heeft zij een beetje een après-ski versie vermaakt. Nou, en die streams ook, die zitten boven de 300.000 streams. Dus dat is best wel... Daar kun je mee omkomen. Ja. Absoluut, ja. Zelf, Bogeman, squallen. Ja, ik heb op de Bogeman zitten, op de Mulo. En toen ben ik zakt voor het Mulo-diploma. En dat was de laatste Mulo. Daarna werd het MAVO. En dus ik moest... de laatste lichting. Ja, dus ik moest eigenlijk naar de MAVO om het over te doen. Maar toen hebben ze van een heleboel gezakte lui in Friesland. Of ik weet niet, misschien alleen de Zuidwesthoek. Ja, ik denk heel Friesland wel. Hebben ze een soort bezemklas gemaakt. Dat heet ook de bezemklas. En toen heb ik het nog gehaald. Heb ik het nog het Mulo-diploma gehaald. Dus ik ben een van de meesten die een uniek Mulo-diploma hebben. Ja. Muzikaal nest, wie die jeugd, die jonge heren, zit er een protte muziek in? Nee, helemaal niet. Nee, we hadden een bakkerij thuis. In het centrum van Sneek, Schamerplein. Daar werd dat beeld van, hoe heet die ook alweer? Dat bij V&D vroeger. Gebrandi, dat beeld van Gebrandi. Daar hadden wij een bakkerij. En dat was, iedereen kon met eten en iedereen die kwam langs en koffie stond altijd klaar. Het was echt een gigantisch, een hartstikke leuke jeugd heb ik gehad. En op jonge leeftijd, dan de rest van die bakkersblikken. En die maakte hij dan schoon en dan deed ik een touwtje omheen. En dan trommelde ik wel eens wat op zijn blik. En dan liep ik door de bakkerij heen. En toen was er een man die werkte bij ons, Harkema. En die zat bij de harmonie. Die speelde tuba bij de harmonie. Hij zei, de jongen die moet bij de harmonie. Die moet trommelen. Nou, en zo ben ik bij de harmonie terechtgekomen. En hadden we wel eens uitvoeringen in Amicitia en zo. Oh ja, toen kreeg ik les van Jan Brens, de bekende koordirigent. Ik weet niet of het hem kent, maar... Ik kreeg les van Jan Brens. Die heeft mij de eerste trommelfoefjes zet hij me wat leerd. En wat wil ik dus zeggen? Oh ja, toen hadden we op een gegeven moment een soort festival. Daar moesten we optreden met het korps, met de harmonie in Oppenhuizen. En hij had mij geleerd van... Ken ik hier op slaan? Ja. Nou, als ik het nou speel, de jeugd die kent het allemaal zomaar naspelen. Maar dat was toen toch vrij uniek. Dus dit ritme. Dat kon ik op een gegeven moment heel snel. Dus er was een festival. En dames en heren, onderbreken even het optreden van de harmonie. Want we hebben een talent. Nou, en dan moest ik dat stukje spelen. Gewoon die accenten meer net. Nou, en als dat dan vertelt tegen mijn zoon ook, die ken ook die is ook slagwerker. Die lacht me dan uit van, oh, was dat uniek? Dat kan iedereen spelen. Nou, dat is ook zo. Dus toen kregen we les van Jan Brens. En heb ook een leuke tijd gehad. Nou, en daarna ben we bij Advendo terechtgekomen. Want op een gegeven moment komt het op het conservatorium. Ja, ben ik ook, ja. Ik als slagwerker? Ja, even zien hoor. Maar even denken. Ik kwam altijd... we woonden in de binnenstad. Dus ik ga vaak naar de lichtboeien opstappen. Of naar de Snekerpaan, waar het toen. En in de Snekerpaan had je altijd van die maandorkesten. En... ik had tegen de portier zei de Duco, die ken ik ook goed, Duco de Vrede. Ik zei, Duco, ik zie wel eens in een bandje willen. Nou, hij zei, ik weet misschien wel iemand die een drummer nodig heeft. En dan had er ook een band, dat heette Emily. En dan zat Marianne Stienstra erbij. Marianne Stienstra die kwam uit Dokkum.
En die wilde wel een soort bruiloftbandje beginnen. En die had toen al contact met Jacob... nee, niet Jacob. Boonstra. Hij zat vroeger bij de Letjes. Goh, dan ben ik die naam wel kwijt. Ja, ik vergeet alles op een leeftijd op een gegeven moment. En hij zei, die Marianne die zoekt een drummer. Hij zei, ze moet overmorgen met ze voorspelen voor het conservatorium of voor de NPA in Leeuwarden. Ga maar even met, dan kan je even kennis met hem maken. Nou, dan heb ik kennis met hem gemaakt. En hij nou, dat is goed, gaan we doen. Ik zei, heb je nooit horen drummen of zo. En nou, toen ben we dat bandje begonnen. En nou, ik had dan nooit zongen. En ja, Marianne die zong dan nou, de nummers van de Carpenters nou, Fred Boonstra. Fred Boonstra was, ja. Combo. Ja. Fred Boonstra die zong dan nou, de nummers van rock'n'roll nou, die disco-nummers allemaal wat. En ja, nou ja, bij de waterkant, ik kom uit Friesland. Nou, Fokkel, dan kan je dat wel zingen. Ja, maar ik zei, ik kan helemaal niet zingen. Ja, nee, dat kan wel. Doe nog maar. Doe het nog maar. Dus ik zit achter mijn drumstel. Ik kom uit Friesland. Nou ja, zo ben ik... Ik moest de broodje poepnummers pas zingen, zeiden ze. Dus zo ben ik broodje poepmuzikant. Van Ome Willem, zeg maar. Ja, nou ja, dat noemen ze broodje poep. Nou ja, en zij zat dus op die NPA. En gewoon, dat leek me ook wel wat. Dus toen heb ik er ook een paar jaar op zitten. Op de NPA. En toen stopte ik ermet. Of ik wilde met stoppen. Want ik gaf aan 7 drumbands les in Friesland. Dus dan Lemster drumband. In Ichten-de-Brege had ik een drumband. In Bolzet had ik een drumband. In Makkum, Advendel, twee. Ik had nog een drumschooltje in Lemmer. Dan gaf ik aan 2 drummers, hadden 3 drumstellen staan. En dan gaf ik aan 2 jongens aan drumles. Nou, en dan had ik die band nog. Cluster heette die band met Marianne Stienstra. Volle bak dus. En ik zei, ja, ik kan het niet meer. Ik zei, ik heb veel te druk. En toen zei Gerrit van der Kolk was toen hoofdvakdocent, want ik deed hoofdvak slagwerk. En Terpstra die keek me aan met zijn briltje. Hij zei, hou jij ermee op, jongen? Nou, om een half jaar dan kom ik wel tegen in de supermarkt om karretjes, dan zie ik jullie wel de karretjes recht zetten en zo. Die zaten helemaal niet zitten, dat ik er wat op hield. Maar later ben ik Gerrit van der Kolk nog wel een steun kwam. Hij zei, heb je goed gedaan, hoor. Goeie keuze. Ja, goede keuze. Nou, mooi man. Ik ben het toch geen weten, want als je zoveel drumbands en drummers lesjong had, hoe is het met een gehoor? Niet goed. Nee, dat Nee. kan ik me niet voorstellen. Ja, ik heb een tinnitus aan het linkeroor. Oké. Ja, al heel lang hoor. Ja. Maar het is niet zo, dan hoort een ruis of een constant wat geluid. Dat valt wel mee, maar als het erg druk is, als je nou nog een 6 mensen zitten, dan, Een soort lawaai. ja, dan kan ik vaak de meesten niet verstaan. Want drums en slagwerk een enorm impact op die gehoor natuurlijk. Ja, nee, maar ook met de Blauwste Dakkapel ook, want wij stonden dan voor die blazers. Ja. En bij de dakkapelblazers waren niet die moest wel power Nou ja, geven, je nou. moet met stadions en het Ja, publiek. ja. Wat al geroezemoes is. Het publiek had voor zichzelf pro lawaai. Daar moest al een keer hoe heen, hè? Ja, dus dan heeft hij die trompet nou wat in die oor. En dat is ook niet bevorderlijk geweest. Ik kan me niet Nee. voorstellen. Maar goed, we horen praten. Gelukkig best net doorwoorden niet tussen. Maar ik kan me Nee. wel voorstellen dat het Ja. wel pittig weer. Ja. We praten straks verder. Want uiteindelijk komt in het avontuur voor de zware jongens te lonen. Anno, nou eigenlijk. Je bent nog steeds op paard. Maar we beginnen eerst even naar een noemer van Erik Hulzenbos. Waar was dit uitkeren? Ja, we hebben heel veel... Markant man. markant man. Bekende Nederlander. Feestbeest en sportief, zeer sportief natuurlijk. Ja, op een gegeven moment had ik contact met Arie over liedjes. Ik had wat ideeën voor liedjes voor de Elfstedentocht toen destijds in de jaren 80. En nou, toen namen we wel bij Arie boven. Toen woonde hij nog bij Simuke. Dus toen, dat noemde ik dan maar de Basmos studio. Bij Arie Simuke op zolder. Basmos. Best even nadenken. Ja, maar kwartje maar even vallen. Hoor. Ja, nee. En op een gegeven moment we hadden een programma, Rur, met Jan Lemfrink. En dat heb ik toen zien. En die was in gesprek met Erik Hulzenbos. Nou, ik heb me kapot laten op die man. Jezus mina, wat een aparte kerel. En toen zei ik die volgende dag tegen Arie. Ik zei, heb je dat ook zien? Die Erik Hulzenbos.
Nou, ik weet niet of je het toen zien had, maar ik zei, als we een keer een plaatsje opnemen willen, of een idee van plaatsje, dan moeten we die Erik vragen. En einde van het jaar, dat was in 96 of zo. Toen speelde ik met Duo Nooitgracht, heb ik ook bij zitten nog, in het provinciehuis hier. En die hadden een feest, een kerst, een najaarsfeest in het kader van Elfstedentocht. Dus Adje Gulden Deelstra en alles waren er. En Erik Hulsbos was er ook. En het jaar daarvoor, want het begin van het jaar, de studie Elfstedentocht ook doorgaan. En toen hebben wij in no time een Elfstedentocht CD in elkaar flanst. Echt een heel album. Er staan de Friese doorlopers op. Er staan Duo Nooit Gedacht. Er staat allemaal namen. Maar ja, daar waren wij met z'n tweeën. Hebben gewoon een heel album hebben we vol zongen. De ijsbrekers en allemaal. Ja, dat waren gewoon wij met z'n tweeën. Nou. Ja, je mag wat, hè? Ja, en er was ook een versje en dat Friesland Boppen. En dan hebben we het over, in het versje hebben we het dan over Erik Hulsebos. En ik wist dat hij de Suwe is, dus ik had die cd met. Ik zei, Erik, als er weer een Elfstedentocht komt, ik zei, dan willen we een liedje met jou opnemen. Oh. En toen gaf ik hem die cd. Ik zei, luister dit cd'tje maar even. Nou, dan moet je dat nummer, moet je even, Friesland Boppen heette dat. En nou, hij dat metnemen en hebben we nooit wat van gehoord. Maar het jaar erop, toen Studie Elfstedentocht komen. Dus wij snel weer contact opnemen met Erik Hulsebos. En hij had al een manager, André Boskamp. En nee, heeft geen tijd voor. En we hadden al een nummer klaarleggen van Kalinka. En toen dachten we van, goh, ja, daar kunnen we wel Hulsebos, Erik Hulsebos, daar kunnen we er wel van maken. En dat doen we, laten we in die coupletten, laten we hem gewoon praten. Dus nou, op een gegeven moment hebben we via die André Boskamp hebben wij het voor elkaar gekregen dat wij Erik toch het was een hectische tijd voor hem ook. Het was een paar dagen voor de Elfstedentocht. Hebben we ze gekregen dat wij Erik op konden nemen. We hadden een 20 minuten de tijd of zo, een half uur. In het café in Grambarn, in Gramsbergen. Grambarn, no, zo praten ze daar nog, Grambarn. En hebben we gewoon vragen gesteld aan Erik. En hij moest dan in het antwoord de vraag herhalen. Dus Erik, Erik, hoe heet jij? Nou, ik ben Erik Hulsbos, ik kom uit Grambarn. Wat is je grootste wens? Nou, mijn grootste wens is... nou, en die stukjes die hebben we toen op die coupletten geplakt. En toen werd hij helaas tweede bij de Elfstedentocht. En toen zeiden ook al verschillende lui tegen ons, want we hadden het plaatsje hadden we al overal uitzuteld in Leeuwarden. Het lijkt leer. Alles. Nee, maar iedereen was hier. Alle omroepen. Dus het was niet moeilijk te pluggen, want iedereen was hier. En toen zeiden ze al, nou, dat kan je wel vergeten met het plaatsje, want hij is tweede geworden. Maar het is een dik succes, want ja, Aangenent was niet zo'n prater, hij was niet zo'n vrolijke noot. En iedereen die wil Erik Hulsebos hebben. En dan hebben we die maanden, een paar dagen daarna, hebben Erik nog opbeld. Want we hebben nog wat, volgens mij staat dat ook op deze versie, hebben we hem telefonisch toe laten voegen. Van, ik hoop dat de plaat wat hoger komt dan ik met de Elfstedentocht. Ik ben Erik Hulsebos, ik kom uit Grambarn. En ik schaats al 10 jaar marathons en ik ben er echt helemaal wild van. En het allermooiste is de Elfstedentocht. De tocht in tocht, nou, dat voor een marathonschaatser. Als je daar een keer mag rijden in hun kracht van hun leven, dan is dat toch de mooiste dag uit hun leven. Denk ik. Erik Hulsebos, ja, hij was 20 natuurlijk. Bij die verontverneemde retreattocht, de Alversterrentocht. Dikke hit het, Hulsebos. Onder oren maak ik toch mijn gast van Joert. Fokko Dam, hoe lust het er nou nee? Ja, nog steeds. Nee, maar geweldig. Want, mooie tijd gewoon. Want hij zingt helemaal niet, hè? Dat Hulsebos, dat ben Arie en ik. Ja. En hij had toen allemaal tv-programma's waar ze hem vroegen. En dan stonden wij erachter, in wat pompelbeden-shirtjes en een Hulsebos. Nou, en hij dat stukje dan playbacken, of het liefste live natuurlijk. Want het is haast niet te playbacken. Nee. Nou, die praterij.
Hoe is het bij hem eigenlijk? Want de Jos net zo volle meer in programma's. Maar... Nee, maar voor mij doet hij wel veel van die praatjes voor bedrijven en zo. Nou. En, lezingen. Ja, lezingen. En, ja. Maar toen in die tijd ook, hij had heel veel optredens. En ja, dan hadden we wat orkestband, kedeng. En danste de hele nacht met mij. Dat hadden we wat opscharreld. En nou, die zong hij dan. Maar dan had hij gewoon de tekst. De faxen had hij gewoon, die fax had met de tekst, die had ik gewoon in de hand. En nou, dan stond hij gewoon de tekst met te zingen. Hij kon niks uit de kop. Hij zei, ja, ik ben Schootser, ik ben geen zinger. Maar de mensen die accepteerden dat allemaal. Dat vonden ze prachtig. Ja, van Erik Prodde Ja. ik wil iets voorstellen. Ja. Nou, me valt al een paar keer die zakelijke maat, om het zo maar zo te drukken, Arie Kuppers. Wanneer best die Tjink kwam? Nou, ik ken Arie heel lang. Goh, dat is wel een goede vraag. Ja, maar ja, hij speelde toen wel in het oude vat. Met een zigzagband. Daar heb ik wel eens met hem praten, geloof ik. En op een gegeven moment heb ik een lekker band gehad in Makkum. Want ik moest elke week... Want ik geef nog steeds les aan het drummen in Makkum. Dat doe ik al 45 jaar bijna. En dat is de enige drummer die ik nog les geef trouwens. En toen had ik een lekker band op een terugreis. En toen stopte een auto voor me. En dat was Arie. Oh, ik help die wel even. Nou, toen had hij mij geholpen met de band te verwisselen. Ja, en toen hebben we wat contact gehouden ook. Want hij had een duo Spotlight. Daar speelde hij in. En ik had duo Nooit Gedacht. En vaak hadden we wel meerdere aanvragen op één dag. En dan speelde ik dat naar Arie toe. En Arie speelde wel optredens naar mij toe. Nou, en toen op een gegeven moment ben ik ook uitgenodigd voor zijn bruiloft. En toen zat Erik Meester er ook. En dan zat ik zo met Erik Meester, die nam alles op. En dat was een beetje de geluidstechnicus van de studio die Arie toen had. Nou, en dan had ik wel eens wat ideetjes. En Erik zei, nou ja, als wat ideetjes zegt, dan kom maar langs. Dan kunnen we er misschien wel wat mee doen. Nou ja, toen is het een beetje begonnen. Eerst een studio. Nou, en toen hebben we onder verschillende namen heel veel nummers opgenomen. En toen in eind 1999 hadden we een nummer, het Bejaardenlied. Dat was een parodie op het Bananenlied van de Boswachters. En wij hadden een bejaardenlied, Ik kus geen bejaarden. Nou, in de kroeg zongen ze wat anders, in plaats van kussen. Maar dat durfden we toen nog niet aan. Ja, Arie wel. Ja. Maar met een andere band. En er was een platenmaatschappij in Eindhoven, Berg Music. En die zag dat nummer wel zitten. Die had het toen uitgebracht. En ik kwam met het idee om Anton aus Tirol ook op te nemen. Omdat het was een hit in Oostenrijk van DJ Ötzi. Hij zei, jullie moeten de Nederlandse versie doen. Nou, wij de Nederlandse versie opgenomen. En dat is toen echt wel een groot succes geweest. Vooral in het zuiden. Ja, en zo is het. Hoe kwam hij hem op de namen? Ja, we hadden met die Elsteentocht CD, wat ik zei, de Friese doorlopers en dat soort dingen. Hadden we ook een nummer met. En dat was onder de naam De Zware Jongens. Ja, maar toch wat betekent. Ja, nou ja, en dit hadden we toevallig ook onder de naam Zware Jongens. Dat had ook wel. De toonbanken, of weet ik veel. Toeval was dat. Ja. Nou ja, en dat was ook wel zwaar jongens. We zijn ook wel een beetje zwaar, no? Zonnejongens nemen we. Ja. Zonnejongens. Maar want de Arie kwam, die scoorde een beetje in die muzikale leven en dat bij hem. Ja. Maar hij kwam uit die Dikke Lul band, hè, met Arjen Kamminga. Ja, Arjen. Kost dat merken dat daar een soort muzikale erfenis lag, werd je misschien met de Zware Jongens een beetje betrokken in binnen? Ja, nou, maar Arie is een topmuzikant. Gitarist, hè? Ja, maar ook toetsenist. Ja. Kan heel goed. Ik vergeet nooit meer, we hebben een keer een optreden gehad in Makkum. En dan moest ook een half uur optreden. En toen was Arie even fut en ik zat in de kleedkamer met, ik weet niet meer wie het was. Hij zei, zonde nou van die jongen, die Arie, zonde. Zongt er nou maar een bandje en hij is zo muzikaal. Maar ja, de kerst wel heel muzikaal wezen en de kerst wel hele moeilijke muziek maken willen. Maar er moet ook wat geld verdiend worden. Dus en dan moest echt in die broodje poepmuziek. De half uurtjes. In een half uur. Nou, niet een half uur, want wij hadden vroeger als bandjes.
Nou, dus Arie met... Wel een jong vullend programma eerst. Ja, met Duo Spotlight had Arie dan... Had Dikke Lulband, maar had ook Duo Spotlights. Ook met Arie en samen. Maar dan wij hadden soms wel 30 optredens in de maand. In augustus. Dat was dan niet elke dag. Maar 's morgens. Nou, vrijdagmorgen. Matinee in Jastruin. Nou, en dan de jongens in Dokkum. En dan de volgende morgen matinee in Rauwert. Ik noem maar wat. In Raad. Nou, en dan hadden we wel 30 optredens. Dus we hadden wel een goed salaris hebben we eruit. En wanneer ben je begonnen met BME-boekings eigenlijk? 2 jaar nadat we met de Zware Jongens begonnen binnen. Ik denk in 2002. En dat kwam omdat Bergmusic, wij waren de eerste act bij Bergmusic. Die ging meerdere acts doen. Altijd Lazarus, dat is nou het feestteam. Dat heette toen Altijd Lazarus. Die hadden toen een nummer, ik voel me zo verdomd alleen, in een apres-ski versie. Starco, er kwamen steeds meer artiesten die kwamen daar. En hij bracht die plaatsjes wel uit. Dat kostte hem heel veel geld. Want die artiesten die hadden ook niks. Maar die kregen, doordat die plaatsjes succes waren, kregen ze wel optredens. Dus toen hebben wij op het van, laten we een boekingskantoor beginnen. Van de artiesten die jij uitbrengt, waar jij cd's van uitbrengt, boeken wij die artiesten. Nou, en zo is het begonnen met Gebroeders Co. En toen ben wij een artiestenbureau begonnen. De eerste 4 jaar hebben we niks verdiend. Maar dat ging steeds beter. Dus dat doen we nou ook al 20 jaar. Ja, en je bestaat er nog, want je had behoorlijk pittig gewoon bij de hele COVID-periode. Ja. Je bent kun je een pand gaan, je had het spel verkocht op een gegeven moment. Het spel verkocht. En dat was een hele slechte periode. Hoe has dat mentaal beleven? Ja, mentaal. Je bent een begrip, er is routine, er is een naam, er is een enorme stal die hem verzienwurgt hier. Ja. Was toch steeds, je doet al jaren en dan eerst krijg je zo'n smarrige COVID-periode en dan eerst leidt alles plat. Dat mat. Ja, nou ja, dat begint de Heel dingen naar wijze, hoor. uit te vinden. Wij gingen dan... mensen die konden een verzoekliedje aanvragen, of die aanvragen, maar dat maakten wij dan. Ja. Nou, dus... Maar op het moment op tegelijkertijd is het zakelijk heel slecht. Hè? Je hebt gedonder vanwege... ik neem het subsidie, maar het wie regelingen, stiepenregelingen. Ja, dat kregen wij niet omdat we de verkeerde SBI-code hadden. Nou, wij worden de versoepst in een soort bureaucratische ruzie met de oerheid. Nou, daar is Judith, de vrouw van Arie, is daar heel druk mee bezig geweest. En op een gegeven moment, donkere wolken. Ja, donkere wolken. En toen konden wij een rechtszaak aanspannen. En dat kostte €500, geloof ik. En nou ja, dat konden we eigenlijk niet missen. Maar toen, laten we het dan maar doen. Toen had Judith zich helemaal storten op die rechtszaak. En die hebben we gewonnen. Dat is echt... dus toen is toch wel een gedeelte is wel weer goed komen, financieel ook. Is dat de mazzel, kijk naar neer, want je mag juridisch de recht op horen, dus daar gaat het in net om. Ja. Dat wordt een mazzel west dat je hem die won, ha? Ja, zeker. Voor het voorbestaan van je, Ja. je hebt een hele business misschien. Ja. Jazeker. Of je het er nou wel was uitzien, denk ik. Ja, we willen er ook onder, maar dan was het wel wat pittig geweest. Ja. Zeker weten. Hoe was het beleefd? Ik bedoel, de pensionaren intussen, officieel. Ja, dat is nog liever hut, maar nou ja, Drees is lang als West. Ja, goeie man is dat, ja. Op zo'n moment zit ik te denken, denk ik van jongens, ik ben dik in de 60, wat maakt nou of niet? Ja, ik heb me er niet zoveel zorgen om gemaakt. Mijn vrouw werkt ook nog, dus er was wel wat. Maar en net einde hier, toch? En het huis hadden we ook bijna afbetaald, dus de kosten weer net zo heeg dat... Nee. Maar goed, 20, 30, 40 jaar in de business. Ja. En dan sa. Maar goed, dat is op het nipperke gang dus. Maar ja, maar had je net zo druk om maken? Nee. Maar ik maak me eigenlijk nooit zo druk. Is dat het? Ja, ik denk het, ja. Net volle stress. Nee, ik hou meer van de vrolijke dingen van het leven. Ja. Want hoe is die rolverdeling bij jij en Arie? Nou, Arie is de prater, hè. Dat is de regelaar, ja. Ik ben niet zo'n prater, dus het is ook heel uniek dat ik hier nou 10 minuten aan het woord ben hier nou. Of wel weer al langer, ik weet het niet eens. Zit wel op een oren. Ja. Oh. Dat had ik niet gedacht. Nee.
Ik wil hier niks meer praten, maar de squalreis is hartstikke leuk. Jaloer optreden, Ja. hitje, dakrock. De lol snap ik 100%. Maar de best ook muzikant, slagwerker, Ja. arie, gitarist en toetsen. Ja. Hast je ooit proberen of wollen of spiet van hoorn dat net in de nice nog eens in een oren band zie of zo van. Ik heb in een van die oren band favoriet- zitten. Ja. Ik heb in een jazzband zitten. Kijk, dat boek weten. En dat was... we heten toen de Banana 4. A band with appeal. Nou, dat is mooi, dubbelzinnig. En dat was met Martin Verwijk. Daar zat ik toen mee in een band. Martin Verwijk had vroeger bij Shock and Blues zitten, onder andere. En die is toen naar Friesland verhuisd. En nou ja, die Fred Boonstra, die in Cluster zat, hield er met op. En toen is Martin Verwijk erbij gekomen. En die had wel kennis met Mark Vogel in die periode. Mark Vogel in de Secret Meeting. Daar zat Arjen ook weer bij, Arjen Kamega. En er zat Willy Huisman bij. En hij had dus wel kunde met Willy Huisman. En die kwam dan ook wel bij ons thuis. En op een gegeven moment, kunnen we niet eens wat anders doen? Ja, een jazzband. Dus wij 1 keer in de week repeteren. Op zondagmiddag. Nou, dan hebben we verschillende optredens gedaan. En Brouwershoek, uit de Real Book. Hè? Dat is allemaal van die standards. Blue Bossa, dat soort nummers allemaal. Maar ja, dan zagen ze mij zitten achter de drumsteltje. En dan kwam hij binnen. Nou, kerst niet het nummer van de Havenzanger spelen. Dat we. Ja, en wij zaten dan gewoon voor de entree. Dus Het supertje effect. ja. Nee, maar nou waren er 20 meisjes die waren binnen voor een tientje entree. En nou ja, dan had het €200 en dat moesten we met z'n vieren verdelen. En nou, we dronken ook al wat en dan moesten we die consumptie ook zelf betalen. Maar dan zat Willy Huisman zat erin en Martin Verwijk. En volgens mij Hans Visser, is dat ook een bekende muzikant uit vroeger. Maar de naam is misschien wel anders hoor, maar dat weet ik niet. Nou ja, en ik, met z'n vieren. Wat voor soort jazz wie het? Nou ja, echt die standaard, die bossa's en Doe. ja, ook. Ja, maar ook wel langzamer en van die bluesdingjes. Ja, dat was echt wel leuk om te doen. En dat weer een ding, echt? Nou ja, dan kerst slagwerk technisch kerst wat leuke foefjes uithalen. Dus met die broodje poepmuziek. Ja, zo noem ik dat. Zo blief ik het ook noemen hoor. En daar schaam ik me ook niet voor hoor. Het broodje Goed, poepmuzikant. ik totaal net. Dat ik dit oer meisje vermijdje. Ja. En daar is ik helemaal niks mis mee. Maar ja, Maar best ik muzikant. Die als Les. En nou, kijk, Ja. Ari, die had conservatorium. Die in mijn gitaar. Klassiek gitaar zelfs. ja, maar En ik kan me voorstellen dat er ook een deel in die zelf is van... Nou, ik word wel eens wat oors. ja, maar het leukste vind ik, en dat was bij Dakkapel ook, het meeste vermaken. Entertainen. Gewoon ja, de boel op een kop krijgen. Nou, als we ergens speelden, ook met een bandje op een bruiloft. En we wisten bijvoorbeeld dat er een kapelcommissuur of een halfuurzanger, Anneke Dalmer bijvoorbeeld, dat die werd dan inhuurd van een half uurtje feestmuziek. Daar zorgden wij er wel voor, voordat die band, die kapel, of voordat die artiest optrad, dat wij de boel op een kop hadden. Nou, dat ze niet zeggen van nou, goed dat Anneke Dalmer erbij was, of goed dat die kapel erbij was. Oors dan wie het een saaie jongen was. Nou, dat wij dan de underdog waren. Nee, we eerst zelf de boel op een kop zetten en dan... Nou, maak het maar af. Voorlopig nog even terug in. Ondanks Ja, de subsidie van Dreesen elke maand is gewoon lekker terug. Maar vooral optreden. Ja, dat optredens. hele boek is getogen. Komt er een eind doen of jij dat er gewoon bij? Nee, dat jij er gewoon bij. En ja, komt er een einde door. Ja, de zullen op een Ja, gegeven ooit, moment wel- ja. maar voorlopig even net. Nee. Hoe lang we trouw gingen, ja, dat weet ik nog net. En die squalreisjes bleven te leuk. Ja, die bleef gewoon... Ja. Het hele land erop. Best nooit klimmen die kilometers te meidje. Nee, nou, ik heb toevallig weer een boekt. Even zien, in februari. En dan zitten we in Oudenaarde. Nou, dat is in België. Dat is, ik geloof, 4 uur rijden. Daar maken we gewoon een weekend van. Ja, en we hebben ook één staan in Knokka weer, ook in België. Maar toch even weten, lezen de heren Dam en Kuipers dan heel met een moeilijk jippen te knorren die fjouw roeren of er fjouw roeren langs platte moppen en Nee. praat. Ja, wel wat zo, dan praat wel. Nou ja, we hebben vaak ontstaan die domme liedjes daar ook wel uit. Nou.
Nou, op een gegeven moment... Toch een beetje oude jongens krentenbrood. Ja, nee, maar in Sneek, toen met de Sneek een paar jaar terug... Janne Wietske, de burgemeester... de Garden of Dance, dat mocht niet meer. Nou, dat burengerucht, en nou, daar gingen ze op in. En dat mocht niet meer met die DJ's allemaal. Dus toen hadden we het erover in de auto. En toen hebben we een liedje gemaakt van Janne Wietske, wat is het stil? En dat ontsteert op een achterbank, zeg maar. Ja. Oh, dat kan wel doen. Nou ja, de volgende dag dan hebben we in no time hebben we Veske klaar. Maar we hebben nu weer een, hè? Van Gaal met de uitspraak. Weekend. Come an end. Juist. Nou, dat was donderdagavond. Donderdag had hij de uitspraak. Vrijdagmiddag zitten we aan de lunch. En hij moet het ook zien, zei Arie, van Weekend Come an End. Wat machtig, niet die Van Gaal. Kunnen we er niet wat op maken? Nou, en Dylan van der Veen, dat is de producer, die hebben wij in dienst. Die zei, ja, dat kan wel. Weekend Come an End. Nou, en in 3 uur tijd hadden wij dat nummer klaar. En toen hebben we het ook op Spotify... Nee, Spotify stuurde het nog net, maar wel op YouTube zetten. En we hebben het land inmaild. Nou, en dat begint aardig succesvol te worden. Maar dat is ook weer zo'n dom idee. Ja, heerlijk. Ja. Nou, blijf daar lekker met trok in. Ja. En geniet ervan, want daar gaat het uiteindelijk om. Volkerdam, hij staat klaar. Het Fries volkslied, de Blauwhoeste Dakkapel, noemen dat bijvoorbeeld Dreamerkist natuurlijk. Ja, en dat wil ik wel even zeggen. Dat speelden wij altijd bij Heerenveen. Bij Heerenveen wil het nog steeds spelen. Maar in de jaren 80 ben wij ermee begonnen bij Cambuur. Met de thuiswedstrijden. Dat weet een heleboel, wij weten dat niet. Maar ja, wij speelden altijd het Fries volkslied. Wij hebben met Dakkapel ergens gespeeld. Het laatste nummer, stevast, Fries volkslied. En dan gewoon fut. Nou, dat was toen ook. Dat deden we een optredensie bij Cambuur. Nou, voor de wedstrijd. Nou, en dat was het laatste nummer. Jongens, nog 1 nummer. Nou, dat is Fries volkslied. Gewoon standaard. The times they are changing, zei je, meneer Dylan. Hè? Ja, prachtig, mooi. Nou, we besluiten dus al even van Noorderwinden mee. Dank u wel, Fokko. En ik wens je een heel soort plezier met al die prachtige optredens. En dat is net al te volle les van die hernia-haast. Nee, dank je wel. Dank u wel.